Ik ben Brigitte Kranen. Ik ben mentor van studenten onderwijswetenschappen. De rol van de mentor ligt eigenlijk vooral met de focus op het begin van uw opleiding en eigenlijk ook in het vervolgtraject naar de keuze van een scriptieonderwerp toe. Waarom in het begin van de opleiding? Dan kunt u beroep doen op uw mentor wanneer er onduidelijkheden zijn, vooral inhoudelijke onduidelijkheden. Onduidelijkheden vooral cursus overstijgend, dat is wel belangrijk. Dus wanneer u vragen heeft specifiek over een bepaalde cursus, dan doet u beroep op de docent van de cursus. Maar wanneer het eigenlijk cursus overschrijdende vragen betreft, dan kunt u beroep doen op de mentor. Ik krijg vooral ook vragen rond planning, rond studievoortgang. Als er ergens problemen zijn, eventueel ook belemmering door privéomstandigheden, wat dan kan gebeuren, dan kunt u daarvoor ook beroep doen op uw mentor. Mentoraat is eigenlijk een service van onderwijswetenschappen naar haar studenten toe. U kunt dus beroep doen op uw mentor, maar het moet niet. En alle studenten die zich willen inschrijven voor onderwijswetenschappen, wordt geadviseerd om zich eerst in te schrijven voor de module Visies op onderwijswetenschappen. In een eerste studietaak wordt daar ingegaan onder andere op het mentoraat, dus daar vindt u voldoende verwijzingen om meer te weten over het mentoraat.